Goedemiddag, ik ben Aart Verrips, programmamanager bij NIBE-SVV. En namens NIBE-SVV heet ik u van harte welkom bij dit webinar over AI. AI is niet meer weg te denken uit de praktijk. Iedereen heeft ermee te maken, dagelijks, vaak zonder het zelf door te hebben. Wanneer je bijvoorbeeld een WFT-opleiding volgt bij NIBE-SVV, dan zitten daar door AI gegenereerde filmpjes en voorbeelden in. Prachtig. En ook in steeds meer opleidingen en webinars is AI een onderwerp. Precies een half jaar geleden had NIBE-SVV een webinar AI voor de financiële dienstverlener. Dus heel goed bekeken destijds, maar ook heel vaak teruggekeken. En we kregen er veel feedback op van mensen die graag wat meer praktijkvertaling wilden van het onderwerp. Dus daarom vandaag heel blij dat ik namens NIBE-SVV het webinar kan presenteren. AI, een praktische toepassing voor de financiële dienstverlening. En de spreker vandaag namens NIBE-SVV is Alex Doudels. Ik geef hem graag het woord. Alex, het woord is aan jou. Oké, Art, bedankt dat ik hier mag zijn. Bedankt NIBE ook dat ik hier mag zijn om wat kennis te delen. Een hele boeiende onderwerp. AI in financial services en ook wat praktische toepassingen. Ik ga in de komende uur een aantal thema's bespreken. Ik ga ook stilstaan bij waarom AI zo'n impact heeft. Ik zal ook even licht schijnen op waarom is de generative AI zo veel in trek op het ogenblik. Waarom heeft het zoveel aandacht gekregen? Maar ik ga ook stilstaan bij traditional AI. Generative AI is erbij gekomen, maar het vervangt niet de traditional AI. Dus we gaan ook de traditional AI, dat is nog volop van toepassing, en ook de nieuwe AI, de generative AI, om tekst en beelden, geluid, muziek en ook deepfakes. En ik laat wat deepfakes ook zien tijdens de sessie. Nou natuurlijk, om mijzelf voor te stellen, kan ik een leuke avatar maken. Je ziet dat deze avatar is gemaakt met, het lijkt op mij, het zijn kenmerken in het gezicht van de avatar die overeenkomen met kenmerken op mijn gezicht. Dus iemand zei een keer, ik herken je van je avatar. En deze avatar is best simpel avatar. Die kan een statisch bericht. Hi, my name is Alex and I am delighted to be here today helping you with this workshop. Dus dat is een statisch bericht. Maar natuurlijk, misschien wil ik het wat spannender maken. Misschien wil ik dan een custom agent aan het werk zetten die mij kan voorstellen. Hi, zou je mij kunnen voorstellen in een bombastisch en poëtisch stijl in het Nederlands en met zoveel mogelijk woorden die beginnen met de letter N. Natuurlijk. Hier komt jouw bombastische en poëtische introductie in het Nederlands, vol met woorden die beginnen met de letter N. Nobele namen, nieuwsgierige neuzen en nadenkende navorsters. Vandaag nemen wij u mee naar het noorderlicht van nieuwe mogelijkheden, geleid door een nuchtere navigator van nuance. Alex Doudels, een natuurkracht van nadenken. Een nerveusmakend nauwkeurige meester van neurale netwerken. Een nieuwsgierige nomade in de wereld van nieuwe narratieven en numerieke navigatie. Met een Nobelstreven, een noeste werklust en een nimmer aflatende nieuwsgierigheid naar het onbekende, brengt hij niet alleen nieuwe noties, maar ook noodzakelijke inzichten voor een wereld in verandering. Neem plaats, neem mee, neem waar, want hier nadert niemand minder dan Alex Doudels. Laat maar weten als je een versie wilt voor op een slide of met een andere lettervariant. Dit is een simpel voorbeeld van waar het over gaat. We hebben vandaag de dag ook agents. En wat is nou een agent? Een agent is een speciaal type AI. Hij is getraind om een bepaalde functie in te vullen. En hij kan dat functie best wel goed nu near human level. Het is niet precies zo goed als een human. Ziet er ook slimmer, of je ervaart het alsof hij slimmer is dan wat hij daadwerkelijk is. Maar in een bepaald functie, zoals mij voorstellen, werkt hij best wel goed. En ik kan het trainen op mijn profiel en ook instrueren
om een voorstelling te doen, een beetje humor voor NIBE-SVV. Oké, zoveel mogelijk woorden die beginnen met N. Ik denk, een keer moet ik vragen zoveel mogelijk woorden die beginnen met een X en kijken hoe ver die daarmee komt. Maar dit kan ik aan de slag zetten om mij voor te stellen. Het geeft een voorbeeld van een agent. Maar hierin is ook twee kanten. De ene kant, het is best wel leuk, grappig om te zien dat het werkt. Maar hoe weet hij wie ik ben? Ik heb in de prompting gevraagd, vertel mij over Alex Duidels. En eerst kwam Alex Duidels is een cricketcoach uit Schotland. Nou, ik kom uit Schotland, oké, is een beetje in de beurt. Van de jaren 60. Nee, dat is niet mij. Ik zei, vertel me over Alex Duidels, de AI-consultant. En toen pakte hij wel mijn profiel. En had hij een heel goed beschrijving, ook inhoudelijk, veel dingen in mijn stijl en wat ik doe. Maar wat ik interessant vond, dat was niet alleen informatie op onze website. Dat was informatie die daar verder ging. En dit roept de vraag op. Wel, stel dat dat uit de GPT komt. Is dat in de training dataset van GPT? Hoe zit dat met GDPR? Aan de ene kant heb ik een leuk voordeel om zo'n demo te doen. Maar aan de andere kant, stel dat er verkeerde informatie in het systeem was. En ik zeg, nou, Alex Duidels is een criminal en heeft in de gevangenis gezeten voor fraude. Nou, iets dat gewoon niet klopt. Hoe krijg je dat verwijderd? Vooral als dat in de training set van de GPT is. Dat is een vraag waar ik later op terugkom over ethisch gebruik van AI. Maar ik ben al 7 jaar verbonden aan verschillende bedrijven binnen de Salta groep. Dus ik heb bij Computrain veel mensen mogen trainen, maar ook bij SRM. En ik ben heel blij vandaag om weer terug bij NIBE-SVV iets te vertellen over AI voor jullie. Ik heb 15.000 mensen getraind met mijn collega's. We zijn een klein bedrijf, we doen training, consulting en we bouwen agents. Schots, Brits en Europees en hart en nieren. En het is leuk om te zien dat dat Europees element wat dichterbij begint te komen. Ik heb eigenlijk een kernboodschap. En mijn kernboodschap is het volgende. We hebben dit boodschap ongeveer 7 jaar geleden vastgesteld. En er is maar 1 aanpassing en daar richt ik aandacht op straks. Al sinds de tijd dat AI uitgevonden was, en dat was 60, 70 jaar geleden, dan had men angst van het onbekende, angst van AI. En dat angst is er nog steeds. Mensen denken, AI gaat ons overnemen. AI gaat mij redundant maken. AI neemt onze banen. Er is een angst. En onze boodschap is wat genuanceerder. Wij zeggen, het is niet zozeer dat de AI mensen vervangt. Het is de mensen en de bedrijven die AI gebruiken, vervangen al een rap tempo de mensen en de bedrijven die AI niet gebruiken. Dit is in elke domein van menselijke activiteit nu waarneembaar. Het is in elke professional vakgebied. Dus gaan we helaas in de militair zien we AI volop gebruikt worden in de Oekraïne-situatie. Echt heel triest. Maar waar, we zitten nu bijna aan drone wars met AI-gestuurde wapens. In de overheid, in de finance sector, in manufacturing sector, in non-profit. AI neemt al een significant rol aan. Dus de boodschap is, je kan hier niet omheen. Degenen die AI en data gebruiken, vervangen al degenen die het niet gebruiken. Dus doe je voordeel hiermee. Equipeer jezelf met de skills voor de toekomst en leer over AI. Leer AI zelf te gebruiken. Dan blijf je relevant en dan blijf je actief in jouw gekozen vakgebied. Er zijn wel 4 uitgangspunten. De eerste uitgangspunt is, we moeten leren naar de wereld kijken door de lens van data. De AI-algoritmes werken. Ook de GPT is een heel krachtig tool, maar het heeft data nodig. En als je niet met data werkt, als je je omgeving niet kan vangen met data, dan is het heel moeilijk om AI in te zetten. Niet onmogelijk, maar wel moeilijker. Dus
De eerste punt is leer kijken naar de wereld door de lens van data. Dus data-gedreven werken en data verzamelen. Ten tweede, de data moeten we gedisciplineerd verzamelen. We moeten een datamodel hebben, datadefinities, een ontology. We moeten gedisciplineerd omgaan met data om dat derde stap te maken. En de derde stap is van data naar AI, AI-toepassingen. Dus genereer AI-assets. En mijn kernboodschap ook voor de finance sector is kijk naar toepassingen van AI die in de kern van de bedrijfsvoering zijn. Dus niet alleen in de periferie, in een niet gevaarlijke deel die eigenlijk geen hout snijdt, maar in het kern van de bedrijfsvoering. Onderzoek waar kan ik AI inzetten om de reilen en zeilen van mijn bedrijf te doen veranderen. Customer service, onboarding, marketing, operations, fraudebestrijding. Er zijn veel gebieden waar AI een belangrijke rol kan spelen in de finance sector. En de laatste is groei met data. If you understand the algorithm, you can hack the algorithm. En gezien dat wij leven in een algoritme-gedreven wereld op het ogenblik, is er veel winst te halen in groei als je AI begrijpt, als je de algoritmes begrijpt en als je ook daarop inspeelt met AI. Dus als er één vakgebied is die compleet veranderd is het marketing. De traditional marketeer sterft uit. Het is nu digital marketing. Heeft de toekomst en om relevant te blijven, dan moet je met AI bezig zijn in dat marketingbenadering. En de enige verandering in de afgelopen 7 jaar dat ik aan de slide aangebracht heb, is wat onderaan staat. Dit is aan het versnellen en we zien het in de afgelopen 2-3 jaar. De GPT's hebben een versnelling hierin gebracht. And it's not slowing down. Dit kan heel snel gaan, vooral met agents en agentic AI. En dat ga ik toelichten. Ik ga wat demos laten zien van waar heb ik het over. Wat is mijn introductie-agent is een simpel voorbeeld. Maar wat is nou agentic AI? Hoe kan AI een proces begeleiden? Hoe kan AI meer werk van ons overnemen op een betrouwbare manier? Voor financial services natuurlijk zijn heel veel gebieden waar je AI kunt inzetten. Risk management, compliance, fraud detection. Daar is al heel veel winst te behalen met de inzet van AI. Sales support. Ook in complex sales met compliance vereisten, dat je een dialoog moet ondersteunen in sales en checken dat een klant iets begrepen heeft voordat je verder kan. AI kan een belangrijke rol spelen om dat compliance proces te borgen. Algorithm-supported advice, advies opstellen voor verschillende klanten, segmentation van de clientbase, analyses van de behoeftes van klanten en daarop inspelen op een slimme manier. Wealth and investment management. Ik heb bij een groep gewerkt en we hebben gekeken hoe kan je de maandelijks of kwartaal rapportages door AI laten opstellen. Dus spreadsheet data via een GPT en een rapport en heel snel een gelikt customer status update over hun portfolio en prestatie tegen de mandaat kan je genereren met AI. Dan zijn de accountmanagers minder bezig met PowerPoint en meer bezig met account management. Process redesign met de agentic AI. Kunnen we financieel processen ook beter, sneller, goedkoper doen? Ja, dat kan met gebruik van AI. Claims management, er is heel veel fraude in claims. Vooral nu men gebruikt AI om fraude te plegen. Bijvoorbeeld de duikende auto. Dat geen duik is, maar gewoon fake. Hoe kan je dat herkennen? Dus als fraudeurs technology gebruiken, hoe kunnen we technology gebruiken om dat te mitigeren? En market intelligence en minder administratief transactioneel werk doen en meer onze vakgebied uitoefenen. Bijvoorbeeld de account managers. Nou, tijdens deze tijdens deze webcast, ik probeer het in een beetje een chat te doen, dat er wat interactie is. En ik nodig jullie uit op de chat. Stel vragen. We hebben hier een team die de vragen monitort. En de vragen worden hier aan mij gepresenteerd.
En dan kan ik een vraag beantwoorden. Of als je een observatie wil maken tijdens de presentatie, dan kan je dat observeren en ik kan daar op reageren. Dus graag laten we dit interactief maken, ondanks de webinar formaat. Nou, wat is er gaande in de wereld? Het kan je niet ontgaan zijn, Amerika heeft een nieuwe administratie en AI is in de kern van hun denken. De top AI-bedrijven waren in de eerste rij in de presentatie van de nieuwe president Trump. En er wordt groot bedragen geld geïnvesteerd om technologisch voordeel te behouden. Er wordt heel veel gekeken naar hoe kunnen we de taalmodellen, vooral de generative AI, hoe kunnen we dat verder brengen. En ook wat voor hardware, wat voor chips hebben we nodig. De hele keten van hoe we de technologie verder kan ontwikkelen. Maar de Chinezen zijn er ook. Die hebben DeepSeek gemaakt. Het distillaat van GPT 4.0, ChatGPT. Ja, dan zijn ze snel klaar. Maar hoe gaan ze dat naar de toekomst toe ontwikkelen? Dus dit is een global game. AI is centraal in geopolitiek. En Europa wordt wakker. Macron, Franse kampioen. We hebben nu Mistral. En Mistral is een Frans GPT. Dat is wel belangrijk om bij stil te staan. Want in een tijd van mogelijke sanctions of tariffs of conflict, dan moeten we ook in staat zijn Europese oplossingen te gebruiken en niet alleen Amerikaanse oplossingen. Dat is iets om bij stil te staan. Maar we hebben het over AI. AI, en laten we hiermee beginnen. Eerst de toepassing GPT explodeerde aan onze wereld. Iedereen ging GPT adopteren. Zelfs een kind kan het gebruiken. En nu zijn we in staat met ChatGPT, met Copilot, met Gemini, de Google tool, zijn we in staat om relatief laagdrempelig voordeel te halen. En het doet mij denken in de tijdperiode dat of Excel spreadsheets naar buiten kwam. We waren in staat om Excel spreadsheets op te stellen en iedereen ging een eigen toepassing maken in Excel. Dat is in wezen wat hier ook gebeurt met GPT. Laagdrempelig, je kan met prompting relatief snel voordeel behalen. En daar kan je een gebruiker do-it-zelf, dus doe-het-jezelf, benadering dat in een bedrijf mensen kunnen voor persoonlijke productiviteit, kunnen ze GPT's gebruiken. AI is in de handen van iedereen. En ook kinderen kunnen het gebruiken. Dus het is zo simpel in wezen dat kinderen, en hier we hebben een sessie gedaan met jonge kinderen, die vonden het geweldig. En de eerste wat mij opviel was, die kinderen hadden allemaal GPT gebruikt. En ik doe veel sessies met verschillende groepen, met RVB, met RVC, directieteams, met gekozen politici, senior ambtenaren, met professionals uit verschillende sectoren, verschillende functies in het bedrijf. En dan nog met 8-jarige kinderen. Als ik de gemiddelde adoptiegraad meet over die verschillende groepen, de kinderen zijn bovenaan. En het is vaak de directieniveaus, de RVB, de RVC, die onderaan bungelen in de adoptie en het inzetten van deze techniek. En toch zijn het ook de senior managers, de executives, die moeten beslissen over de inzet van deze techniek in hun bedrijf. De nieuwe businessmodel snappen, de risico's snappen en ook beleid kunnen toetsen en middelen kunnen beschikbaar stellen voor oplossingen. Dus heel belangrijk om dat kenniskloof te dichten op alle lagen, inclusief de seniorlaag. Nou, ik zie een paar vragen. Wat is het verschil tussen gratis AI en betaalde abonnementen? Dat klopt. Er is de tools, zoals ChatGPT, om zo snel mogelijk, zoveel mogelijk mensen te bereiken, is het in een gratis vorm uitgegeven.
Nou, gratis is nooit gratis. Het kan zijn dat ze je data kopiëren, dat ze je data, dat ze jou ook profileren. En dat doet ChatGPT. ChatGPT is hard bezig om je Google te worden, voor Google Search. Dus je gegevens of jouw profiel kan gekopieerd worden. Maar wil je het veilig doen? Wil je data inzetten in een omgeving die beschermd is, waar je data niet lekt naar de training dataset van de modellen, dan moet je een corporate GPT. Dus de betaalde versie geeft meer functies, maar eigenlijk moet je een eigen corporate omgeving inrichten om veilig met GPT's om te gaan. En daar zal ik later wat over zeggen. Hoe hou je als bedrijf data privé en veilig? Corporate GPT. Dat kan niet met de public cloud-based GPT's die ook veelal in Amerika gehost zijn. Europees alternatief Mistral. Kijk naar Mistral, dat is een heel interessant platform en volledig Europees. En daar zien we die fake echt auto's. Ik zal straks terugkomen op die andere vragen. Eerst een paar stappen. Waarom zeg ik, kijk naar data? Ik probeer even tot leven te brengen hoe het is voor veel mensen in een bedrijf te werken. Ik zet even iets op het scherm en dan moet je mij vertellen via de chat, wat zie je hier op het scherm? En daar heb je maar 10 seconden voor. Ja. Dan heb je hier een hoop cijfers. Oké. So wat heb je op dat scherm gezien? Nou, ik kijk even of iemand dat merkt. Maar dat is een reeks cijfers, maar er zit een soort patroon in die cijfers. De cijfers, er is niet een gelijk distributie van de cijfers. Als ik het anders laat zien, dan plotseling valt op. Oh, er is geen 5. Cijfers, meermaals. Ja, ik zie het getypt. Maar er zijn 2 keer zoveel 8's als 2's. Hoe komt dat? Wat zegt dat? Als de mens met de veelheid van data zelf moet werken, wij zijn daar niet voor gemaakt. Wij kunnen de patronen niet snel herkennen. Maar de AI kan dat heel snel doen. De AI kan data analyseren en heel snel conclusies trekken en daarop handelen of dat presenteren aan de human. En dat leidt er naartoe dat veel producten nu, ook traditional producten, en hier heb ik het verbeeld met de traditional product aan de linkerkant van de scherm, de fiets, goed als je beweging wil hebben. En dan de elektrische fiets. Maar wat is nou zo bijzonder in de elektrische fiets? Omdat ik elektriciteit heb, kan ik een GPS-chip, ik kan een radiochip, heb ik internet, ik kan een app maken dat klanten zich identificeren. En dan plotseling heb ik een smart product. Ook al is het een fysiek product, er zit een informatielaag eromheen. Ik weet waar het is, wanneer het gebruikt wordt, hoe het gebruikt wordt, door wie, wat ze daarvan vinden. Ik kan segmentatie doen op de klanten. Ik kan analyses doen op de behoeftes van de klanten. Ik kan zelfs een GPT inrichten om ze te adviseren over het gebruik van de fiets. Dat is allemaal mogelijk met de slimme fiets, de slimme product, maar veel moeilijker met de domme product. Dus ook in de financiële sector moeten we ook kritisch kijken naar producten. Hoeveel intelligentie hebben we in die producten? Hebben we een domme product? Een simpel product waar eigenlijk weinig inzicht om het kern van het product staat? Of hebben we ook iets toegevoegd, verrijkt met AI, met data, om meer naar een slim product te gaan? Bijvoorbeeld, een verzekerpolis is niet alleen een PDF-document of een internetpage. Je kan ook een verzeker-GPT, een verzekerbuddy maken. En dan heb je een slimme product. Een product die je helpt om beter te begrijpen wat de klant wil halen uit het kijken naar de polis. Wat is de vraag in de hoofd van de klant? Met een internetpage kan je alleen time on page, met PDF nog minder, maar met een internetpage voor je polis kan je time on page. Ja, maar wat was de vraag van de klant? Daarvoor kan je met een verzekerbuddy, een GPT, waar de klant op een knop klikt en praat met de verzekerpolis. Mag mijn zoon mijn auto rijden? Onder welke omstandigheden? Wanneer mag het wel niet? Dan
dan krijg je een antwoord, maar de klant krijgt een antwoord, maar de verzekeraar krijgt ook inzicht in wat waren de vragen die de klanten hadden. Een andere voorbeeld. Wij wilden bekend zijn over data-driven leadership. Dus ik nodig jullie uit, haal even Google Search en zoek data-driven leadership op Google. En dan zou je merken, ik laat je dat even doen. Terwijl je dat doet, kijk ik even naar de vragen. Hoe kunnen business analysts AI gebruiken voor proces en software design? Dat is een heel goed vraag. Software design is nu een kerngebied in de AI. We kunnen software genereren met ChatGPT. En ook met Anthropic is heel goed in software generation. Microsoft ook heeft GitHub Copilot gemaakt, speciaal hiervoor. En je kan zelfs een agent toevoegen in je software development team. En de agent ontvangt een opdracht en genereert software voor anderen in het team om te gebruiken. Dus er zijn enorm stappen in software development. Hoe voorkom je dat AI tegen interne regels wetgeving ingaat? De human moet dat doen. De human moet oversight behouden. De human moet in control zijn. We kunnen niet de volledige control overdragen aan AI, want AI in wezen weet niet wat hij aan het doen is. Hij is niet altijd verbonden met de echte wereld en kan geen toetsing doen of iets klopt of niet klopt, zowel of data klopt of een handeling klopt. Daar moet je iets speciaals voor doen. En ik zal op het eind met de EU AI Act daar een voorbeeld in geven. Als ChatGPT de nieuwe Google wordt, gaat ChatGPT dan ook een commercieel platform worden? Yes, en snel. Ik zie het al met de advanced prompting voorbeelden die wij hebben, dat er een profiel van mij ontstaat binnen ChatGPT. En dat ChatGPT ook commercieel voorstellen gaat maken. Als je doorgaat naar producten, dan gaan ze advies uitbrengen over waar je die product kan kopen. GPT en ChatGPT wil de nieuwe search engine worden. Dus Google heeft een strategische uitdaging in de search market gezien de ontstaan van GPT en GPT search. En dat is absoluut een marktgebied. Zijn API endpoints in een cloud-omgeving te begrijpen als een eigen corporate? Ja, je kan API endpoints, dat is een meer technische vraag daar. Als je een corporate GPT opzet, kan je zogenaamd function calling inrichten. Dan kan je de GPT kan bijvoorbeeld een beroep doen op de ERP-systeem om klantinformatie, productinformatie, transactieinformatie op te halen en dat verder verwerken in een dialoog met de klant. Dat heet function calling. Nou, ik hoop dat jullie het al gevonden hebben. Wij gebruiken ook GPT om onze SEO-keywords in te richten. En op een gegeven moment waren we de hoogst gerankt op deze thema, ook waarschijnlijk op andere, ik heb niet alles onderzocht. Maar daar kwamen we gratis, omdat we GPT inzetten om de SEO-keywords op de webpages. En denk, voor ons hebben we al 180 webpages, maar ben je bedrijf als een KLM, een KPN, een verzekeraar, ING... Hoeveel webpages heb je? Hoe krijg je optimaal SEO-keywords op al die webpages? Je kan GPT daarin zetten voor SEO-keyword generatie. Dit heeft een gevolg voor Google. We zien in de search market dat de aandeel van Google aan het dalen is. Dat is al een tijd waarneembaar. En het is een soort versnelling. En vooral Microsoft samenwerken met ChatGPT heeft hier een enorme impact op. Ze dwingen Google om anders met de AdWords om te gaan. Maar laten we, gelet op tijd, laten we even doorgaan. Wat is AI? AI is een combinatie van verschillende disciplines. De traditional AI, en die bestaat al 60, 70 jaar, is veelal uit de statistiek gekomen. Classification, time series analysis, clustering.
dit zijn algoritmes die een statistisch basis hebben. Ze zijn deterministisch in opzet, omdat je relatief makkelijk kan verklaren hoe ze werken en de resultaat toetsen. Dan heb je de wereld van informatica, computer science. En hier zagen we de bijdrage in ontwikkelingen in hoe trainen we een model. En kan de model supervised, unsupervised of reinforcement learning, verschillende leertechnieken. En de grote doorbraak hier was het neurale netwerk. Met een neurale netwerk hadden we beeldherkenning. Je kon naar het beeld kijken en zien wat is dat beeld. Maar ook spraakgeneratie, spraakherkenning. Dat was al sinds 15 jaar. Ongeveer was dat mogelijk. En onderin mechatronics. Mechatronics voor industrieel bedrijven heel erg belangrijk. Robots, ook helaas voor de militair. Maar dat is niet het enige wat mechatronics betekent. Mechatronics heeft ook te maken je fysieke omgeving waarnemen. Met smart glasses. Een blind persoon kan zien met de smart glasses en met een microfoon om ze te vertellen waar ze zijn en hoe ze kunnen bewegen in een omgeving. De AI, de paraplu-begrip, heeft dus machine learning is hoe leert de machine, deep learning is voor de neurale netwerk. En de neurale netwerk is op een heel bijzondere manier gebruikt voor het maken van generative AI. Dit betekent, de generative AI kwam in de laatste jaren op. Een klein start-up, OpenAI, heeft de large language model werkend gekregen. Ze hebben de techniek Generative Pre-trained Transformer hebben ze geleerd van Google. Google heeft dat uitgevonden, maar OpenAI kreeg het werkend. En op een gegeven moment hebben ze het kunnen lanceren en daarom is er zoveel aandacht voor AI, omdat nu AI democratized werd. Iedereen kan AI nu toepassen, zelfs een kind, een 8-jarige kind kan het gebruiken. Hoe laag is de drempel? Dus als we naar de wereld van AI kijken, we hebben een aantal algoritmes uit de traditional hoek. Deze zijn veelal statistisch algoritmes. Bijvoorbeeld, kan ik dan bepalen of een klant gaat opzeggen? Ja, nee. Dit is heel relevant voor financiële instellingen om de classification te doen. En classification kan zijn conversion rate optimization. Gaat de klant de offerte accepteren? Of is er een klant die een hoog risico heeft om op te zeggen? Dan kan je misschien interveneren en bellen met dat klant voordat ze opzeggen. Maar je kan ook je klanten segmenteren. Dus hier heb ik een klantsegmentation op verschillende kenmerken. En hier zien we met de analyse dat er een groep is, voornamelijk female, rond de 30 jaar. En die hebben deze yes antwoorden op 4 verschillende vragen. Terwijl de mannen, voornamelijk mannen rond de 30 jaar, iets ouder, 31, yes, no. Zo kan je met de traditional AI customer behavior, gedrag van klanten analyseren. Dus de generative AI vervangt dit niet. Generative AI is erbij gekomen. Kunt u een voorspelling maken wanneer we singularity bereiken? Haha, daar kom ik op terug. Ik denk dat het even duurt. En ook is de definitie, wat bedoelen we met singularity? Dat zal ik pakken met deze thema. Ik zal daar iets over zeggen. Tot dusver waren deze algoritmes die al lang bestond, maar ze werden niet gebruikt, omdat we de computers, de data, de netwerken, de opslag, dat hadden we allemaal niet. Dat is in de laatste 20, 30 jaar verbeterd en dan kwam het gebruik van de oude algoritmes kwam in een versnelling. Daarnaast de neuraal netwerk in de laatste 10, 15 jaar kwam in gebruik en dan heel recentelijk de language modellen. Waarom is de language model zo'n recent verschijning? Het probleem was de oude language modellen werkten niet goed. En ik geef even een paar voorbeelden. Als ik zeg right, bedoel ik left, right, bedoel ik right, of bedoel ik right, of bedoel ik yeah, right.
Een andere voorbeeld is als ik... ja, ik zal eigenlijk niet te veel in voorbeelden, ik ga te veel tijd misschien daarin steken, maar de punt van de natural language processing is, het had moeite om context te begrijpen en om context mee te nemen in de interpretatie van taal. Dus als ik zeg, time flies like an arrow in Engels, tijd vliegt als een pijl. Fruit flies like a banana. Fruitvliegen, lusten, banaan. Dezelfde woord heeft een andere betekenis, flies like. Als ik zeg, deze techniek en de transformatie van marketing en image generation slaat in als een boom in Hilversum. En we zijn hier in Hilversum. Ik bedoel niet letterlijk dat er een boom afgaat in de stad van Hilversum. Nee, Hilversum is een soort shortcut naar de media-industrie en de marketingindustrie in Nederland. Dus wij gebruiken veel shortcuts, we gebruiken veel context in taal. Taal is erg cultureel gebonden. En als we dan mechanisch een computer wil trainen om taal te snappen, dan was het heel moeilijk om de taal en vooral de context en betekenis van woorden goed te pakken. Totdat Google de Generative Pre-trained Transformer maakte. En wat in kern de doorbraak was, een model trainen met heel veel woorden, denk aan 200 miljard. Dat model correlaties tussen woorden laten kwantificeren, dus cijfers maken, die aangeven hoe woorden met elkaar in samenhang voorkomen. En dan een techniek inzetten met een neuraal netwerk, dat we de volgende woorden in een zin kunnen raden op basis van prompting en context geven. Google heeft dat techniek uitgevonden, OpenAI kreeg het werkend, maar het vergde wel enorm processing power om taal echt goed te snappen. Maar nu zien we, deze modellen werken best wel goed, maar ze zijn niet in de buurt van wat de mens doet. De taalmodel kan correlaties maken en een volgende woord in een zin verzinnen, maar het is niet verbonden met de echte wereld. Hij weet niet wat hij aan het zeggen is. De mens weet dat wel. De mens weet dat als ik een stoel heb, a human sits on a chair. Een mens zit op een stoel, een dolfijn niet. Wij hebben hogere niveaus van logica, waarin we woorden kunnen snappen die te maken hebben met positie of omvang of grootte. Ik wil een cadeau geven en ik wil het in een doos doen en het is te klein. Ja, wat is te klein? De doos is te klein. Natuurlijk, want dat is ruimtelijk inzicht. De mens kan dat snappen. De AI heeft veel meer moeite met hogere cognitieve functies. Gelukkig, dat betekent dat voorlopig de singularity, en afhankelijk van hoe je dat definieert, is het dat de AI de hogere cognitieve functies kan evenaren van de mens. Dat is voorlopig niet in zicht. Maar AI kan met brute kracht en met laag cognitieve functies, kan hij wel degelijk taken overnemen, taken goed uitvoeren, woorden genereren in marketingbrochures, images genereren. Dat is wel mogelijk en daar kunnen we de inzetten, de transactioneel productiewerk overnemen van de mens. En dat is voor vision, synthetics, deepfakes. Er is een hele explosie van mogelijkheden daarin. De kern hierin is waar voorheen in de oude wereld de human moest een document maken. Nou, stel een PowerPoint-presentatie. En we hebben veel mensen hebben een PowerPoint moeten maken. Wat is dan de PowerPoint? De PowerPoint moet je met een programma, jij moet snappen hoe Microsoft PowerPoint werkt en hoeveel tijd zijn we kwijt met het uitlijnen van dozen, zorgen dat de Engels-Nederlands goed is. Dat zijn tijdrovende dingen. Stel dat we dit anders doen. Stel dat wij kunnen prompten en met een prompt kan je een PowerPoint genereren. Een voorbeeld hiervan zou bijvoorbeeld zijn,
Ik upload een spreadsheet. Ik upload ook een PowerPoint template. En in plaats van dat ik dat template, dat ik de PowerPoint maak, ik genereer automatisch een analyse van verschillende jaarcijfers. Ik genereer een reeks van beelden. Misschien ook een communicatiebeeld voor de voorkant. En dan kan ik een document maken. Bijvoorbeeld deze. Ik kan een document laten genereren. Dat document zal niet een eindproduct zijn. Een mens moet daarnaar kijken om te checken dat het klopt. Maar je krijgt heel snel krijg je een halffabrikaat die je in kan zetten. Bijvoorbeeld voor high net worth customers, hun portfolio en een monthly of een kwartaal update voor de klant van hun portfolio. Dat kan nu beter, sneller, goedkoper met voorbeelden, met techniek zoals dit, met het genereren van een output report. Een andere voorbeeld, helaas, is dit. Hier hebben we mevrouw Anne de Bruin. En Anne de Bruin heeft een rijbewijs en heeft een paspoort, een Nederlands paspoort. De venijnigheid is dat Anne de Bruin niet bestaat. Maar zij kan gemaakt worden als een avatar. Ze kan een stem krijgen, een volledig synthetic stem, zodat het ziet eruit als een vrouw, praat als een vrouw, je denkt het is een vrouw. En ze kan zich ook legitimeren met documenten die zien eruit als echt, maar niet echt zijn. En voor bijvoorbeeld een security check bij de ingang van een bank of een verzekeraar, waar je je identiteitsbewijs even snel moet laten zien. Hoe hoog is de kans dat iemand daar doorheen kan komen met fake informatie en een fake identiteitsdocument? Dit zijn mogelijk problemen voor security. Dat je deepfakes kan maken. En de deepfakes zijn steeds beter. In Singapore, de Singapore hack, $24 miljoen werd ontvoedseld omdat een finance manager dacht met de CFO in gesprek te zijn in een Teams meeting. En dat CFO was eigenlijk een foto van de CFO geanimeerd met de criminal die de tekst typt en antwoord op de vragen om een dialoog. En een Teams meeting waar de kwaliteit van de beeld niet misschien 100% is, dat was voldoende om die financial manager te foppen, zodat hij er geld over ging maken. Een andere voorbeeld, gelet op tijd. Hoe kan je het verschil zien tussen fake en echt foto's van autoschade? Dat is wel een probleem. Je kan AI inzetten om te zien of er discontinuities in de foto zijn en dat de foto door AI gemanipuleerd is. Dat zou kunnen, maar je hebt ook een soort kat-en-muisspel waarin dat moeilijk is om te garanderen dat de AI een fake detecteert. En de andere is ouderwets een controle doen. Dat iemand naar de auto moet kijken en bevestigen dat er wel degelijk een duik in de auto zit. Dus het detecteren van fakes is steeds moeilijker. En eigenlijk moeten we AI gebruiken of physical checks om te zien of dat klopt. Meta door posts te gebruiken om hun AI te trainen. Ja, Meta wil ook hierin meedoen. En de posts die je typt trainen om bijvoorbeeld een profiel van jou of dat in het taalmodel meenemen om hun eigen taalmodel te verbeteren. De quick wins voor assurantiekantoren. Hierin, dit is een goed punt. Er zijn veel administratief taken in een administratiekantoor. En kan je een GPT inzetten die gebruik maakt van jouw beleid of je procesbeschrijving om bijvoorbeeld een klant te helpen om producten te vinden, advies te geven over producten. Of als je een voorstel wil maken, kan je dat voorstel deels laten genereren door AI. En kan je ook, met de GPT kan je de proces van het uitbrengen van een offerte of de proces van customer service, kan je die processen ondersteunen met agentic AI. Dat zijn mogelijke toepassingsgebieden voor AI.
De low-hanging fruit is document as een GPT. Als je een beleid hebt, het is relatief makkelijk als dat beleid niet te groot is, om een agent binnen Copilot te maken, als het niet te groot is. Want dat is een grote stappen snel thuis aanpak. Of met retrieval augmented generation en encodering van de data. Het is niet zo tijdrovend, maar veel specialistenwerk. Daar kan je een goed presterende GPT maken om een bepaalde functie te maken. Hoe ziet dit eruit? Want dit is ik let op de tijd dat we ook de stap maken naar waar heb je als financiële instelling baat bij de generative AI naast de traditional AI. In dit voorbeeld hier, je kan je eigen beleid, en nou laten we een verzekeraar nemen, een verzekerpolis, of een bank die productinformatie heeft over hypotheken en kan ik mijn hypotheek sneller aflossen of kan ik een extra lening voor een keuken of voor mijn badkamer. Zoiets simpel. Als je dat opgeschreven hebt, dan kan je een proces doorlopen om de kennis te encoderen. Dat kennis is geëncodeerd niet in het document. Het komt in een nieuwe database die heet een vector database. Ik zal daar technisch niet op ingaan. Maar de vector database is dan een kennisbron die we kunnen koppelen met een taalmodel om heel simpel vragen en antwoorden te genereren, heel nauwkeurig, op basis van jouw kennisbron in een veilige omgeving. Dit noemen we Customized GPT. Het is een simpel agent, maar je kan de volgende stap maken en je kan niet alleen vragen stellen, misschien kan je dat agent inzetten om proces te begeleiden. Daar kan ook nodig zijn dat je meerdere agents hebt naast elkaar om een bepaalde businessproces te ondersteunen. Bijvoorbeeld één agent die interacteert met andere agents, waar één agent e-mails uitwisselt met de klant. De andere agent haalt informatie uit je customer relationship management systeem of je klantdatabase. Een andere agent interacteert met de Kamer van Koophandel om de UBOS-register of andere informatie te toetsen over het bedrijf. En dat wordt gecoördineerd door één agent, dus 4 agents in samenwerking. Misschien is de collaboratie in een andere architectuur, misschien is het sequentieel, of het is een combinatie van het bovenstaande. Want dat brengt ons in de richting van agentic AI, een configuratie van agents die een bepaalde bedrijfsproces kan ondersteunen. Ik zie wat interessante vragen waar ik op terug zal komen. Maar om dit tot leven te brengen, ga ik naar een GPT-omgeving. En dit is een voorbeeld van een corporate GPT. Het is gehost door onszelf in wat we noemen Smart Agent Factory. Dan hosten we de eigen GPT in Europa onder GDPR en in een afgesloten omgeving waar de data die hierin gaat niet meegaat in de training set van de GPT in Amerika. Dus we kunnen intellectueel eigendom beschermen, we kunnen de auteursrechten beschermen en alle interacties met klanten blijft in deze omgeving. Het is een veilig GDPR-compliant omgeving. Ik kan ook bewijzen dat het gehost is in Europa. Dat kan ik in de achterkant. Ik zal niet in zo'n forum die informatie delen, maar dat kan bewezen worden. En deze agent is een voorbeeld. Hij is getraind met de EU AI Act. Het is een EU Act buddy die je versneld kan helpen om compliance vraagstukken te beantwoorden, algemeen de AI Act te begrijpen, maar ook een casus nemen, de casus toetsen tegen de act en de buddy zal je een advies geven daarover. Een paar dingen om aandacht aan te schenken voor het gebruik van een agent. Hier voor de AI Act Buddy heb ik de vraag gesteld, wat is een verboden systeem? In de Act, een verboden systeem heeft 8 kenmerken. Dan moet je niet in de samenvatting 5 kenmerken of andere kenmerken. Je moet deze 8 kenmerken ophalen. Dat betekent dat hij heel nauwkeurig en trouw, met zo weinig mogelijk creativiteit, antwoorden geeft op dat kennisbron en niet de kennisbron die in de GPT zit.
Dat is de voordeel van zo'n. Het eerste voordeel, hij is trouw aan een bron en consistent. Maar het is een compliance document en ik moet ook audit kunnen doen. Ik moet kunnen verifiëren of het klopt. Dus hier zie ik manipulation of behavior. Wel, een error occurred. Kijken of je dat beter kan doen. Dus hier zie ik, ja, daar hebben we hem. Hier zie ik de tekst waarmee deze antwoord is samengesteld. En als ik doorklik, daar heb ik de brondocument. Dus voor compliance, en dit is voor banken en voor alle financiële instellingen is het heel belangrijk. Als je de compliance policy of de compliance vereisten als een GPT zet en je eigen bedrijfspolicy in je policyhuis ook via een GPT levert, dan kan je mensen sneller antwoorden laten vinden op vragen die ze hebben, doorklikken naar de bron om te verifiëren dat de antwoord klopt. En wat je ook kan doen is de vervolgstap naar agentic AI. Help mij om een risicoassessment te doen. Oké, wat zijn de stappen van een risicoassessment? Oh, dat is interessant. Nu, neem mij hier doorheen, stap voor stap. Dus neem mij door dat risk assessment. En wat zijn de stappen hierin? Oh, dat derde stap vind ik heel interessant. Neem me door dat derde stap in detail. En de volgende ontwikkeling hier is de function calling, wat ik eerder noemde. Dat koppelen met je GRC-systeem. En dan kan je de risk assessment laten begeleiden door de agent. Dat borgt consistentie. Het geeft kennis aan de compliance officers of de businessmensen die in dit geval de act moeten toepassen. Het helpt ze om dat te doen. En stel dat ik een specifiek casus heb. I want to make an AI solution that tracks employee behavior and internet usage. How does this align with the act? Ik heb dit in het Engels geprompt. Ik kan ook in Nederlands of in ongeveer 100 talen. Hier, de agent snapt de context. Het snapt de semantic betekenis van jouw voorval en kan stukken van de compliance vinden die daarmee te maken hebben. Dus dat is niet dezelfde als specifiek woorden zoeken. Het is heel gericht op wat is nou de casus. Dus hier heb ik tracking employee behavior. How does this align? Dus dan kan je heel snel vinden, je zit in de hoek van prohibited AI practices. Het is al in ieder geval een high-risk systeem. En dan kan ik ook bepalen, hoe moet ik daarmee omgaan? En natuurlijk kan ik interacteren in het Frans. Of ik kan vragen, herhaal dit in het Nederlands. En dan zal hij ook Nederlands spreken. Dus deze agents zijn enorm handig voor de finance sector, voor fraudedetectie, voor compliance implementatie. Maar ook simpelweg, stel in plaats van de AI Act, ik heb jouw verzekerpolis of jouw bankvoorwaarden voor de hypotheek of zo, heb ik in een agent, dan kan ik dat via een agent leveren aan klanten op een betrouwbaar, veilig en consistent manier. Dus weinig creativiteit, gewoon trouw houden aan de bron en aan de policy. Met zo'n auditability en een click-through. Dat is ook de wereld waar we naartoe gaan met agents. De agents zullen in toenemende maat workflow ondersteunen. En de workflow kan ook in allerlei delen van het bedrijf. Van een simpel HR-buddy die medewerkers adviseert over HR-vraagstukken, tot klanten en klantservice, tot products en productkenmerken. Wij zullen in de komende jaar een transformatie zien in hoe we bedrijven inrichten met gebruik van agentic AI. In de closing minutes dan, wat betekent dit voor de executive? Waar moeten business managers aan denken? Open de deur. Verken dit. Ga de deur niet dichtsluiten. Want dit komt op je pad. Je kan hier niet omheen. Het tweede, zorg dat businessmensen in de finance sector getraind zijn in AI en in staat zijn om AI-toepassingen te identificeren. Dat is echt de belangrijke stap. De derde stap, je moet een innovatieproces hebben dat als use cases geïdentificeerd zijn, ze kunnen getoetst worden, gekozen worden
En wat soort stemprocessen, welke gaan we maken, maar dan ook budget allokeren, resources allokeren om ze voor elkaar te krijgen. Dat betekent dat we een AI-capability in de organisatie nodig hebben. En de AI-capability moet niet alleen traditional statistisch modellen of data engineering. Het moet ook language modellen en agents zijn. En dat is een nieuwe capability ook voor de AI-afdeling. En dan de laatste zeg ik een managed data for the machine. Nou, de laatste 5 minuten. Ik kijk even naar de vragen. Toename van energiegebruik, dat is een probleem van de generative models. Ze hebben enorm veel processing en enorm veel stroom. De oplossing is dat je een zogenaamd distillaat van een model kan maken. En dat distillaat laat je draaien op de local user device of op je telefoon. En dan de telefoon laat je met zonnepanelen op. Ook al heb je geen connectie met internet, kan dat model werken. Zoals een monteursbuddy om dingen te installeren in een nieuw gebouw of zo, waar je geen wifi hebt. En dat is een low energy solution. End user devices en de model laten draaien op de end user device. Denk in die richting. Wat kost het maken van zo'n veilige agent? Denk aan €4.000 voor de omgeving. Maar dan 3 of 4 weken door een specifiek proces lopen om een document te encoderen en dan heb je al een proof of concept. Dus het zijn geen recordbedragen. Het is behapbaar om zo'n agent te maken binnen een paar maanden en voor een relatief betrekkelijk klein bedrag. Worden de gegevens dan niet opgeslagen op American servers, vallen dan niet onder de Patriot-wet? Goede vraag. Als je vertrouwt op Microsoft of Amazon, dan heb je al een afhankelijkheid over bepalingen voor Microsoft of Amazon. En dan de Patriot Act. Heb je dan Europees data servers, een Europees AI-model, denk aan Mistral, hoeveel van de keten kan je inrichten op Europees infrastructuur, zodat je daar juist niet onder de Patriot Act komt? En dat is een vraag die meer tijd nodig heeft om te beantwoorden. Quantum, leuk, maar het duurt 5 à 10 jaar. En het zal anders worden als wat het momenteel doet. AI-ondenksimulatie veel fouten maakt. Ja, AI zal hallucineren. Je moet goed kunnen prompten, maar ook om het echt in een professional omgeving te zetten, misschien voorzien van eigen informatie en zijn creativiteit wat aanpassen om te houden aan de bron in plaats van te creatief te zijn voor bepaalde toepassing. Maar ben je marketingtekst aan het maken, dan is creativiteit heel behulpzaam. Laatste 3 minuten. Ik kijk even of er nog een vraag. Minimal grootte van open source modellen voor een AI agent. Je kan... er zijn open source modellen, Llama 3. Mijn collega's zijn heel gecharmeerd van Llama. En dat model is een significant model, open source, gesponsord door Facebook. Ik weet ook, en mijn collega's weten meer dan ik over welke andere alternatieven er zijn. In het kort zijn er een klein aantal grootmodellen, waaronder een open source en ook een Europees model. Mistral en Llama heb ik het over. Zo, ik kijk of er nog vragen zijn. Goede tips voor het schrijven van goede prompts. Ja, volg een prompt engineering cursus. Ga niet uit van one-line prompting. De beste prompts ontstaan door multiple level prompting. Multi-line prompting noemen wij dat. En dat is een speciaal techniek om tot een goede prompt. Zo heb ik ook mijn introductiebot gemaakt. Oké, laatste minuut. Het is, hopelijk heb ik jullie vragen kunnen beantwoorden. Hopelijk vond je dit leuk. Art? Ja, Alex, dankjewel. Ja, je zei het zelf al, time flies like an arrow. Nou, dat is omgevlogen dit uur. In die zin ben jij als spreker voor het onderwerp in meerdere opzichten, zeg ik dan, een schot in de roos. Wilt u meer weten over opleidingen, bijvoorbeeld op AI voor financiële adviseurs, dan wijs ik u graag op onze opleiding waarbij we een hele dag de diepte ingaan met AI, met een co-pilot licentie, binnenkort 12 juni in Utrecht. Maar ook voor heel veel andere dingen kunt u terecht op onze website. Voor nu
Bedankt voor het kijken en graag tot ziens bij een van de vele activiteiten van NIBE-SVV. Mogelijk bent u daar als deelnemer bij. Dank u wel. Fijne middag. Ontdek.